De Nijmeegse coverband Back to Blondie is de winnaar van de landelijke Battle of the Tribute Bands. De finale van deze battle vond plaats in Uden. Nijmegenaren Roelof Koelman en Menno Bemelmans zijn oprichter van de band, die één belangrijk doel heeft: klinken en eruit zien als Blondie. Dat was een hele spannende avond. We zijn begonnen met 120, 160 bands. Voorrondes zijn er geweest, kwartfinales, halve finales. En uiteindelijk bleven er maar 6 bands over. En daar waren geen slechte groepen, kan ik je zeggen. Dus ja, als wij wat wilden winnen daar, dan moesten we echt onze beste been voorzetten. En een aantal bands die verrasten me zeer. Muse vond ik echt heel erg mooi. Ik kende er eigenlijk niks van, maar dat was heel goed. En ABBA Fever, zo heette ze dan, die tribute, die was heel goed. Ik heb de indruk dat de jury vooral let op of alles perfect is eigenlijk. En bij ABBA is dat zo. Nou ja, dat zijn allemaal professionals. En wij doen het in onze vrije uren. Dus, maar wij moeten het hebben van de dynamiek en de energie. En we hoorden uit het publiek dat die heel goed was. Dus. Probeer haar echt proberen eruit te zien als Blondie en te klinken als Blondie. Ja. Nou, er zijn twee prijzen te winnen bij de Battle of the Tribute Bands. Eén is de juryprijs, daar vertelde Erik al over. En de andere is de publieksprijs. Juryprijs is natuurlijk heel mooi, dat is een vakjury. Maar de publieksprijs is eigenlijk de prijs die je winnen wil. Ja, en die hadden wij. Ik weet het niet precies eerlijk gezegd, maar ik heb begrepen twee optredens, betaalde optredens. En een backdrop voor achter je band, hè, die je op kunt hangen. En ik dacht wat studiowerk. Nou, die optredens, dat zijn er drie sowieso. Drie, oké. En dat zijn op grote festivals deze zomer. Eén daarvan die ons al is toegezegd is Coverland. Ja, dat is in Ulft volgens mij 4000 bezoekers. Mooie stages. Zo'n festival kom je normaal nooit terecht. En door deze prijs te winnen gaan die deuren plotseling voor je open. En dat is wel heel fijn voor ons. Ik maak al heel lang muziek. Maar ik moet zeggen dat met Blondie of Back to Blondie gaat het echt heel gemakkelijk. We zijn echt een jaar bezig. Iets langer. En wij hoeven nooit moeite te doen voor optredens. Die vallen gewoon in de bus, zal ik maar zeggen. Ja. Maar klein, grote. En zo'n Coverland, dat is dan wel heel erg leuk. We repeteren één keer in de week en we treden nu ongeveer één keer in de maand op. Dus dat is goed te doen, vind ik. Ik was op een gegeven moment bandloos en ik dacht, ik wil iets. En ik kijk dan ook naar de haalbaarheid. Van, is dit wat? Ja, toen mensen opgezocht, mensen ontmoet en hebben dit Blondie concept bedacht. Ja. En dat blijkt nu te werken.